En dan is het nog heel tijd jest. En dat is het natuurlijk. Het is november, maar het echte novemberbaar komt van de week naar morgen. Eerst maar eens even naar Joen en vannacht. Wel, flink opklaringsmaar. We gaan eerst nog een aantal buien met ons op tongen. Dat geldt voor het kustenwaardgebied. Maar letter vannacht is het al droog. Vrij helder en dat terug kwaliteit. Dan is het 3 of 4 graden. En dat betekent op een soort plek een frost onder groen. Onder de kust en op de eilanden zijn 4 of 6 graden. En de wind komt uit het noordwesten waai. En die zal matig en vrij krachtig in het watergebied wezen. En op het Vestloon rustig waar. Meneer, beginnen we met een prachtige opkomst van de zinnen. En verder zijn we Monodai. Ja, toch staat er gewoon een beroende loft. Letter in de midden, ruimt het overal. En de temperatuur in Monodai moet bij de 10 graden heen. Wien uit westelijke richting waai in het kust- en watergebied krachtig onthut, krijgt 6 ontzon. We zoeken vooruit. We zoeken vooruit naar een waasje, een toontje en een vreed, maar dat typische novemberwaar, meest bewolkt, of het zo op toontje wijzen, maar dat de zinnen er nog even terugkomt in het kust- en watergebied. En verder is een temperatuur op waasje 12, op toontje 11 en op vreed 10 graden. Het waait betiden stevig. Nou ja, we kunnen kwad wijzen. Het zal die dagen niet nog eens betiden wie het waar wijzen, hoewel het vreed van het rustpad van de dag droeg blijven kan. Nou, we moeten morgen maar weer even in het waasje.